Yo mafketels, ik heb een nieuwe motor gekocht. Dit is mijn MT-09 TRA, a.k.a. de Tracer 900. Knijterdik ding, een triple wat ik altijd al heb willen doen. En Tim gaat mij vandaag helpen om daar niet alleen een Power Commander 6 op te zetten, maar ook een Quickshifter. Dus gewoon op het luchtfilter. Ja, die ligt er bovenop. Denso, dat is geniaal. Dat zit zelfs in mijn MT5. Ja. Throttle buddies. En wat komt er nou in? Het speelgoed. Het speelgoed. Het spul. Dino Jet Power Commander 6. Oké. Okay. Dat is hetzelfde als toen we de vorige keer waren. Dat is gewoon ertussenin met schakelaars? Ja. Of dus die komt eigenlijk gewoon weer tussen de injectoren in. Oké. Okay. Dus die, je pakt de kaalboomstekkertje eraf en dan die ertussen. En dan kunnen we daar weer regelen. Het is dan het laatste model, dus de 6. Oké. Okay. Ze zijn nu van de Power Commander 5 naar 6 gegaan. Kleine aanpassingen. Een dubbele map erin, dus voor een missie technisch. Dus wij als pro-dealer kunnen nou 2 mappen zien en particulier 1 map. Okay. Een soort beveiliging ook dat je niet te veel zelf kunt doen. Eerst kon je natuurlijk zelf motor echt gewoon lullig gezegd kapot laten lopen. Dat kan nou niet meer, want nu kun je maar max 15% verrijking of verarming geven. Dus ze hebben ook een beveiliging erin gebouwd voor mensen die iets minder handig ermee zijn. Maar jij kan meer dan die 15%? Ik kan gewoon nog, zoals ook bij Power Commander. Ja, precies, alles. Precies. Ja. Dus het is niet, dan zouden ze een beetje hun eigen producten in de prullenbak precies, gooien. Ja. Ze hebben alleen nu het verschil ten opzichte van particulier of echt Pro Center hebben ze gewoon aangepakt. Ja, precies. Oké. Okay. Ja. Ik moet nog hopen dat het allemaal past eigenlijk, dat zit al zo strak overal. Ja, en je moet het als je erin bouwt ook niet te goed doen, hè? Dat het ook netjes zit. Zie je er dan op kan? Ja, hier kun je extra module op en dan stellen we daar goed mee af. Dus dan haal ik dat rubbertje er weer uit. Dat is de cambus gedeelte is van de Power Commander. En die andere is waar dan de quickshifter in gaat ofzo? Dat is aan deze kant. Oh, dat is aan die kant? Ja. Oké. Okay. Dan daar zo hier zetten. Het is toch een hoop elektronica dat je dan ook weer weg moet werken dus. Ja, dat is het enige nadeel dat bij deze de stekker vrij laag zit. Ja, je wil natuurlijk straks het kastje natuurlijk hierachter leggen, dat je dat niet elke keer ziet. Ja, precies. Maar ja, je hebt ook nog de stekkers die een beetje mooi weg moeten werken, dat je er niet zo recht tegenaan kijkt. Nou, daar zit dan dus ineens stiekem wel gewoon meer ruimte, dat is wel handig. Ja. En dat is dus weer die hier verbonden zit, ja. Met mijn landbouwzone. Om ervoor te zorgen dat dus, ja, hij nog steeds denkt dat het gewoon hartstikke origineel, hartstikke origineel is. Maar dat is niet. Nee. Kijk, en dan hier mensen hebben we dus het schakelsysteem. Maar dat schakelsysteem is dus de bedoeling dat natuurlijk wanneer je daar schakelt, hij daar omhoog duwt, daar zit hij verbonden met je versnellingsbak. En het idee is dus om dat te vervangen voor een andere, die dan vervolgens, dus dit staafje, te vervangen voor iets waar een schakelaar of een switch of een sensor eigenlijk zit. Die dan dus aangeeft van, hé, wacht even, alles moet even uit, zodat dit rustig door kan klikken naar een volgende versnelling. En dan gaat de rest weer aan en kan je verder gaan. Dat is eigenlijk dus gewoon een soort van kill switch-achtig systeem die door middel van het schakelen, ja, getriggerd wordt. Dat komt er nu tussen en dat is dan weer een module die je aansluit op de Power Commander. Power!
Het stokje is weg. Oeh, dat is echt 10 keer cleaner ook na. Nee, waarom? Heb ik het nou gejinxed? Past die nou niet? Ja. Ja, daar moet dan ook weer het verschil zijn als je het laat doen of je doet het thuis in de garage. Dat ergens dat verschil ook zit natuurlijk. Hè. Ik pak altijd het laatste. Oh, serieus? Dat maakt niet uit. Nee, want dan kun je de powercommando gewoon verzetten. Er zitten 2 poorten eigenlijk in. Hij leeft, hij heeft hart, hij heeft puls. Ja. Ah, hij is dood. Shit. Zo, dus. De tracer staat op de dyno. En nu gaan we eens kijken wat Tim ermee gaat doen. Ik ben heel benieuwd. En voor het geval je denkt, Stijn, wat gaat Tim nou eigenlijk doen? Waarom staan hier allemaal nulletjes? Dit lijkt net de Matrix. Nou, heel simpel. Eigenlijk heeft elke motor een soort van standaard mapping. Het is een standaard verhouding tussen eigenlijk gewoon lucht en benzine. In de Power Commander is vervolgens deze grafiek te vinden, waarbij je op het aantal procent dat je gas geeft, een x-aantal minimaal en maximaal toeren kan bereiken. En deze toeren worden vervolgens nu afgesteld als het ware, omdat wij nu kunnen kiezen hoeveel daar meer of minder, dus rijker of armer, die mengselverhouding moet worden. Dus hierdoor is de totale afstelling straks veel preciezer dan dat die origineel heeft. Is hij dus onderin, wat een triple normaal niet heeft, veel beter. En bovenin heeft hij waarschijnlijk meer vermogen. Dus, oordoppen op en let's go! En dan nu dus die calibratie. En het grappige van deze calibratie is, wanneer Tim nu aangeeft van oké, we starten met toerental X, zal hij gas kunnen geven zoveel als hij wil, maar hij blijft gewoon constant, de motor, op dat toerental, totdat hij definitief weet wat de perfecte verhouding is op dat toerental. Wanneer hij al wat data heeft, kan hij dan vervolgens rustig opbouwen en daarna een ongeveer al gemiddelde berekenen om, nou ja, het proces te versnellen.
vervolgens, door Tim zijn know-how gelukkig, kan het dan nog iets beter worden geperfectioneerd en vervolgens heb je dus je perfecte mapping. En dit proces moet Tim dus de hele tijd herhalen totdat het eindelijk komt op snelle toeren en hoge gashendelpositie en dan heb je dit. En zoals je net misschien al wel opviel, je zag net dat het bijna nog helemaal rood was, omdat hij natuurlijk in eerste instantie leest wat hij wel of niet misschien moet doen aan wel of niet armer of rijker mengsel. Na een paar runs, dan is hij bijna helemaal groen. En is het perfect en 10 keer beter dan dat het was. We'll be right back.
Want dat is die blauwe lijn. Hij loopt daar op een airfuel van 14.7. En daarna op 13.3. Maar je ziet dan ook gewoon dat je 12 Newtonmeter gewonnen hebt op datzelfde punt. Zo laag eigenlijk al in toer. Ja, omdat je ziet dat hij daar echt de arm loopt. En dan als je eenmaal echt gas gaat geven, dan wordt ook de geluidsmeting gedaan. Dan geven ze juist weer heel veel brandstof, want dan wordt hij weer stil. Dus als je die lijn dan ook nog netjes zet, dan krijg je er ook nog wat vermogen bij. Maar dat verschil is veel kleiner ten opzichte van onderin. Ja. En dus ook het middengebied en zo waar je veel rijdt en de bocht uitkomend, heb je veel meer vermogen nu. Maar ook veel bruikbaar vermogen. Dus het komt er heel mooi smooth uit, waardoor je gewoon veel prettiger de bocht uitkomt. Ja, net ook met het schakelen, gast. Hoe smooth dat dan is. Jezus Christus. Wat een verschil. Alleen terugschakelen vind ik heel lomp klinken. Bij dat wat je kunt proberen is, wat ik zo ook doe, is met een klein beetje tussengas. Dat je zelf met koppeling tussengas zo pom, pom, dan valt hij er nog iets... Liever precies. Ja, dat is met twee takten. Ja, precies. Ja. Eigenlijk hetzelfde als met twee takten. Ja. Okay. Dat is gewoon die motors van nu. Ze worden allemaal steeds lichter uitgevierd en dingen, waardoor je gewoon de klappen worden harder.